Is het oké om in een diepe trance te gaan? Oké. Mag ik u een arm even lenen? Straks, maar nu nog niet. Mocht je uw arm enkel en alleen laten zakken met de snelheid, dat je steeds dieper en dieper en dieper in trance gaat, zolang het maar comfortabel diep is. En wanneer de hand de knie raakt, is het moment om nog snel even een hele leuke big smile te gaan zoeken, die te vinden, zodanig dat wanneer je straks geheel klaar wakker en alert uit de trance komt, je heel spontaan zo even begint te big smilen. Zijn ze er klaar voor? Nu. Heel goed zo. Heel goed. Heel, heel goed. Dank u.